Hey mensen en welkom bij de eerste aflevering van Shakes en Fidget van mij. Ik ben de S en ik ben Stefan. Ik ga de eerste aflevering alleen een karakter maken. Mensen, ja, ik heb Wereld ingekozen en dat is, als jullie willen kunnen jullie samen een keer in een gilde met mij en dat soort dingen. Maar ik ga nu eerst een poppetje maken en de rest komt ze later wel. Mensen, elfen, dwergen, gnomen, demonen, goblins, duisterleven, orks. Dit vind ik wel cool. Man. Ogen. Wat duizenden ogen. Wat hier zien alle andere er cooler uit. Nou, en duizenden elfen zijn cool. Dit is wel cool. Wenkbrauwen. Zo. Dit is wel een coole mond. Ja, dit is wel een goede neus. Oh, wat? Ja, ik doe gewoon deze oren. Het is wel cool, hè? De haarkleur wordt natuurlijk zwart. De kin. Kan je ook gewoon alleen om de mond? Of kan dat niet? Dan is dit wel cool, denk ik. Aha. Ooglapjes. Tekens op hoofd. Puntjes ergens. Dit is wel cool. Krijgen, magier en verkennen. Ik doe magier. Nee, magier. Volk duisterleven. Duister elfen zijn nooit uitgeslapen en dien overeenkomstig hebben ze een slecht humeur. Categorie magier. Magiërs houden niet van afstand en toveren een beetje om zich heen. Ze zijn veilige vechters op afstand, houden van sterke bewapening en krachtige wapen. Nee, magiërs cool. En opslaan. Naam. Mijn naam is, ik doe Stefan. En doe ik spatie MS. Oh. Ja, ik heb nu gewoon een mobielcamera. Maar dat ga ik nog veranderen. E-mail. Dit rest doe ik zo wel even. En dan ben ik zo weer terug. En ik ben weer terug. En ik heb geen flauw idee wat ik nu moet doen. Als ik eerlijk ben. Ik ga gewoon naar de kroeg. Waarom niet? Waarom kijk je zo? Heb je een probleem om voor iemand te werken die gevaarlijk kan en mooi is dan jij niet? Nou, ga ik dan maar eens wat ik voor je te doen is. Ik krijg je geld. Oh, aha, dus zijn allemaal dingen met tijd. Maar dat ga ik niet doen, want dat is niet zo leuk om te kijken. Arena. Niveau 1. Arena. Nope, doe ik niet. Ik ga niet werken. Wapenzaken. Ik heb nu slechte staf. Oeh. Nee, dat doe ik later wel. Dungeons misschien. Hal van Roem was dat. Aha, als ik nou kijk op die. Oké, ik ga hem aanvallen. Gewoon omdat hij net zo slecht is als mij. Aanvallen. En nu hoef ik dus niks te doen. En boom, gewonnen. Jee. Eenvoudig gladiatoren wint. Wat nu? Welkom in de stal. Wat betrouwbare en sterke wisten bied ik in vorm van leasingcontracten aan. U spaart onderhoudskosten en hebt altijd garantie tot mobiliteit. Aha. Wat heeft dat nou weer van nut?
heb nog geen pasta zo. Karakter. Dit kan ik dus ook allemaal verbeteren. Opties. Ja, dat is wel goed. Dungeons. Wacht even, ik doe geluid aan. Zo. Gilde. Oeh, dat lijkt me wel cool. Oeh, cool. Conditie, kracht, intelligentie, handigheid. Nee, ik wil een leuk wapentje. Ik neem wel een leuk jasje. En een leuk kettingje. En toen ben ik mijn mooie schoenen. Die te duur zijn blijkbaar. Ik doe deze handschoentjes. Ik neem deze schoenen. Huppakee, nu ben ik al veel beter. Kroeg. Ik sla even over. Wat? Oké. Oh, ik doe het geluid even ietsje zachter. Zo. Zo ook ietsje zachter. Ja. Stadswacht. 1 uur werken voor 10 zilver. Aha. Ja, ik ben al niet zo bekend hiermee. Maar ach ja. Ik heb tot nu toe niet iets om te doen volgens mij. Oeh. Ik wil hem aanvallen. Ik wil hem aanvallen. Ah ja. Zou ik sparen voor gulden? Ja. Dus dit, zoals je misschien nu alweer kan zien, wordt deze aflevering niet zo lang omdat je niet zoveel kan doen. Maar dit keer gebruik ik gewoon veel truffels. 5 en een ketting. Oeh. Dat is ook een ketting. 16, 17, 5. Ik doe deze wel, want ketting... Ja, wacht even, ik doe die. En ik gebruik weer een truffel. Oh yeah. Ik heb een kurtelvleermuis verslagen. Hoe cool is dat? Hoe verkoop je dit? Zo. Of doe je dat zo? Ja. Ja, ik heb hem verkocht. Kan ik nu iets met duntjes doen? Hoe unlock je dungeons? Ach, ik doe nog meer van die krogsdingetjes. 24, 3 en een... beetje straf. 8 tot 10. Gemiddeld 9. En ik heb 4 tot 14 ook gemiddeld 9. Nee, ik hou mijn eigen. Ik doe wel de missie van de houten zwaard. En sta het over. Huppakee, ik heb in 1 keer de woedende keil afgeslagen. En ben niveau omhoog. Aha. Oh, dungeons. Of kan je eerst best bij level 10 bijvoorbeeld, of zoiets? Hopelijk niet. Ik doe dat niet. 27, 21 en... Oh, die doe ik. Please win. Yes! Ik heb nu een zieke kolenstaf. Bam. En zie die donderstralen. Ik verdien geld. En krijg kolenspulletjes. Kost wel van die truffels, maar dat maakt me niet uit. Ervaring ook nog eens. Dat lijkt me ook wel cool. Ik doe dit. Aha. En je moet ook gewoon in reactie zetten of ik gewoon buiten niet alles juist op camera moet doen of juist niet. Dan mogen jullie kiezen. Dan moet je het wel zeggen. Anders kies ik zelf.
Banshee. Bom. Zo. Ik ben weer aan het winnen. Het hol. 94. Ja, ik heb nog wat geld nodig. Want ik ga denk ik van geld besparen. Want dat lijkt me wel leuk. Huppakee. 94. Hoeveel kost de gilde? 10. Oké, ik denk eigenlijk wel een geldetje wil starten. Gewoon. Dan zo. Aha. Eeuw. Die oogbal hoef ik niet. Die moet ik gewoon doen. Die handschoenen zijn. En ik heb een truffel. En ben niveau 3. En ik krijg zo nog eens wat centjes ook. Ik krijg al 4 centen. Oh yeah. Hoeveel is dat? 16 en een ketting. Nog 19. Ja, ik heb wat geld nodig. Ik win wel heel makkelijk. Ik win wel heel makkelijk. Nou en. Ja. Ik krijg een float idee waar ik tegen moet. Een vlammende, drijvende bak. Dat is geen bak hoor. Ah. Ik hoop dat je bij niveau 4 al dungeon kan doen. Want die kan volgens mij ietsje sneller achter elkaar. Reukproblemen. 8 munten. Wauw. 19 munten. Ja, deze neem ik. Wow. Een leuke plek. Hey, dolfinaar is bezig. Oh nee, ik krijg 1 krab. Dan, dan, dan. Jammer. Hal van rom. Is dan in de buurt van Lord Pastiet. Banaan. Oeh, ik wil weten of bananenkool. Laat maar zitten. En willen jullie ook in een dungeon die waarvoor ik aan het spelen ben? Gewoon zeggen. Wauw. Wauw. Ach. Ik kan met intelligentie. Nee, ik ga voor de ervaring. Ik wil nog een level hoger. Ik vind het wel heel makkelijk, hè? Ik vind dit volgens mij wel heel makkelijk. Nog 1 battletje en dan wacht ik even tot... Oh my. Ja, die doe ik. Overslaan. Ik heb nog maar 5 truffels. Maar ik ben nu niveau 4. Ik ga gewoon door tot mijn truffels op zijn. Nope. Hoeveel is het ding waard? Dat ding is ziek veel waard. Aannemen. Gelukkig heb ik dat gekeken. Oeh, dat is een goede tegenstander. Ik vind het toch 22 gemiddeld en 7. En... Oh. Dus. Huppakee. En ja hoor. Hoe zou ik die gilde noemen? Ik weet al. SM Games starten. Huppakee, ik heb SM Games gestart. Ja. Profiel tonen. Aha. Eruit gooien, uitnodigen. Ik nodig deze aflevering in. En gaan daarna. Als jullie iets een reactie schrijven, komen jullie er misschien wel in. Maar ik nodig uit. Gewoon. Waarom niet? Oh, het is ook nog. Oh. Wow. Ik hoop dat hij erin komt. Kijk, ja, Elvis Presley. Bel aan zijn hoofd. Nee. En ik ga weer naar Arena. Ik ga vriend van Bram.
Ik ben niet sterk genoeg. Er was iets aan de hand met de gilde. Naar wapenschild gaan. Lijp. Ik denk... Wat had ik ook weer? Dit ziet er wel even uit zo.